Goedemorgen, kijk naar de weersverwachting van Weerplazen.nl. Boven Nederland zien we niet al te veel bewolking, maar boven de Noordzee des te meer. En met een westelijke stroming komen die wolken onze kant op. Dat betekent dat we vandaag de meeste zonneschijn in het oosten hebben... en dat we vanuit het westen op steeds meer plaatsen bewolking zien. Hoge wolkenvelden die geleidelijk te dik worden om de zon nog goed door te laten. Vanmiddag dus een flauw zonnetje in het westen, meer zon in het oosten... en het wordt zo'n 20 tot 23 graden. Aan de grond geen westelijke wind, daar een zuidwestenwind 2 tot 4 boven. Voor. Vanavond blijft de bewolking aangevoerd worden vanuit het westen en kan vooral in het noordwesten een eerste druppeltje regen vallen. In de nacht volgt er meer neerslag en ook morgen overdag valt er vooral in de noordelijke helft van het land af en toe regen. Later op de dag breekt daar voorzichtig de zon door. In het zuiden schijnt vaker de zon en valt hooguit een enkele bui: 19 tot 23 graden morgen. En dan het weekend. Dan gaat het kwik verder omhoog. Zaterdag misschien heel lokaal een bui, maar eigenlijk tot de avond grotendeels droog weer. 22 tot 25 graden. Zondag wordt het warmer, 27 graden. Maar de kans op buien neemt dan wel toe. Ik ben Michiel Severin van weerplaza.nl.